heel plezierige wedstrijd. It's oh so still. You're all alone. And so peaceful until. Otter, hoe gaat het? Goed. Nou wel. Ja, joh, heel lastige tegenstander, of niet? Ja, heel lastig. Hij zegt alles. En wat is het je stil? Hè? Wat is het je stil? Ja, dat moet, hè. Dan gaan we praten en dan krijgen we boete. Ja, jij dat zo? Ja, dat is zo. Ja, ik was u werk net al om te praten. Nou. Nee, je hebt gelijk. Wat zeg je, moet me door. Hoe lang dan hier al? Vanaf mijn 12e, dat is 80 jaar. En hoe kan het dat je het al zo lang doorgaat? Ja, dat had mijn huid me geleerd. En die wordt gegrapt en zet er stiekem in bij op. Dus ik neem het zeg. Dan leer je het wel goed, hè. Want dat wordt na verloop van een paar keer net meer te doen, dat zeg ik wel. En dan ben je echt door de mooiste fietser. En hoe oud ben je, hoor? Ik vreeg je mooi. 22. Dat zoen je net, zei ze. Nee, maar dat ben wel meer. Dat zei mijn vriendin en ik, maar ja, wat mooi. Het is wel zo. Een man die nog altijd dammert, dus blijkbaar ben je ook nog scherp van geest, liep het mij dan. En je hebt nog een vriendin op jouw leeftijd. Ja, natuurlijk. Maar als ik nou even om je heen surgeer, dan ben jou die vriendin hier net op een damclubje inkomen. Want ik zie hier heel nog je vragen. Nee, we hebben wel eens gewoon, maar dat zijn uitzonderingen. Of kan je net stil genomen wezen? Nou, dat weet ik niet. Maar die vrouwen die lieten na verloop van tijd daar zitten. En dat komt waarschijnlijk omdat ze net praten. It's nice and quiet. Shh. But En hoe zo'n jou je omschreeuwen als damer? Wat voor type damer binnen jou? Ik mag graag trucjes spelen. Ik ben trucjes spelen. En trucjes, dat houdt toch in dat je Ja, een nee, peerskief een voet jouwen nee. en dat je het blijft zo vol mogelijk voor weer ompakken. Precies. En een tegenstander verleiden om een bepaalde setting te doen. Niet heel mooi liedje, maar fout ben. En dat vind ik prachtig hoor. En als ze er dan niet traapje, wat voor gevoel jou dat? Nou, heerlijk. Dan kan je lekker slapen. when you fall in love. Nou, ik ga in hoe verschillende plaatsen spelen in verschillende vertrekken. Ik eentje in de voorkamer. Ik kom naar de achterkamer. Nou, ik koer net litten. Ik ga hier een plaatsspeeldel zetten. Dat is deze. Een toren. Heel goed, heel mooi maken. Speelt fantastisch. Ja, de rest van de hobby zit in de horenkamer. Dat is hierachter. En dan kom we in de muziekkamer. Nou, hier zien we dan mijn platenverzameling. Je zit echt van alles tussen. Ja, nou, bijvoorbeeld een hele bekende, de Beatles. Nou, leuk van David Bowie. Nou, dit is ook wel een hele mooie plaat van hem, live LP. Hoeveel LP's binnen het wel net? Nou, er binnen er, binnen wel 4000 zeg ik al jaren. 4000 platen. Waarom? Wacht even, ik zal even iemand opzetten, ja? Er
Zo, nog even verder. Ja. Nou, het begon weer in. En nou ja, het klonk zo mooi. En we de twa en dan leren muziek wat kennen en zeg je dat wat terug. En het gaat het op. Het is eigenlijk altijd een zitje naar die ene plaat, dan het haast die zo mooi klinkt. Dat is een zoektocht. Downloaden en mp3 is dus net aan jou besteed? Wacht even, ik zal even weer een plaat opzetten. Mooi van Roger Waters van Pink Floyd. Nee, ik had er niks mee. Ik moet iets vers horen. En ik de klank, hè. De LP had een warme klank, hè, de analoge geluid. Ja, dat nou niet meer mij. En iets van een computer houden, nee, dat klinkt net. Het had niks met mij. Nee, daar heb ik helemaal geen gevoel bij. En wat bij de plaat niet had, is natuurlijk platenspelers. Ja, dan heb ik hier een van, ja, het zit altijd een beetje de Rolls Royce onder de platenspelers. Dat is de Lin LP12. Dan hebben we hier nog een Era draaitafel. Draait ik fantastisch. Een slingergrammofoon, echt maar een slinger. Nou, en eigenlijk fantastisch wat voor geluid erop zit. Even zien. Ja, zal ik dit hier en dan zetten we de scherpe nul erop. Stars shining bright above you. Night breezes seem to whisper, I love you. Birds singing in the sycamore tree. Dream of... Waar stopt het? Wacht even. Plaat spelen we even nooit aan. Nee, ik ben er in de muziek in. Ik zal nog even uitzetten. Hè. Dat lawaai om muziek even rustig te kennen. Moment. Waar stopt het? Volgens mij stopt het nergens. Nee, dit is een beginkom en ik denk dat ik mijn collectie eens even opnieuw moet rubriceren, goed indelen, wat spul wat minder bij mijn post voortbrengen en voortheljen. Dat het wat overzichtelijker wordt, maar nee, het zieken naar LP's, het genieten van LP's, dat bloedt.